Hier wordt een langsdam in de Waal gebouwd. De kribben zijn verwijderd en we krijgen nu voor het eerst een dam in de lengterichting van de rivier. Hoe lang duren de werkzaamheden nog? Nou, de werkzaamheden, de hele dam moet voor de zomer 2015 klaar zijn. Dan hebben we het wel over een traject van zo'n 10 kilometer. Waarom gebeurt dit? Nou, wij willen meer ruimte voor de rivier maken om bij hoogwater de waterstanden te verlagen. En door de dwarsliggende kribben aan een stuk te verwijderen en juist een dam in de lengterichting in de rivier te leggen, leidt dat tot een verbetering van de hoogwaterveiligheid. Tegelijkertijd is het een verbetering voor de scheepvaart en voor de natuur.